Terwijl president Chandrika Prasad Santokhi de 45ste CARICOM staatshoofdenvergadering in Trinidad en Tobago bijwoont, voert hij bilaterale gesprekken met vertegenwoordigers van diverse landen en organisaties. Gisteren had het staatshoofd een ontmoeting met president Paul Kagame van Rwanda, dat een belangrijke partner is van de CARICOM en onderdeel is van de CARICOM Afrika Summit. President Santokhi zegt dat de CARICOM in de komende tijd de samenwerking met het Afrikaans continent verder zal intensiveren. Verder heeft de president gisteren samen met de andere regeringsleiders van de CARICOM in een openhartige sfeer belangrijke regionale onderwerpen besproken. De CARICOM blijft een intensieve, productieve en multilaterale samenwerkingspartner voor Suriname, waarbij de maatschappij steeds meer de vruchten plukt. Suriname heeft de gelegenheid om ondersteuning te bieden aan zijn directe en nabije diplomatieke partners. Tijdens de culturele activiteit die in de avond van 4 juli is gehouden in Port of Spain, is er onder andere ook aandacht besteed aan de Surinaamse cultuur en het eten. Bij deze activiteit was Suriname vertegenwoordigd met een eigen eetstand. De president gaf daarbij zijn complimenten aan het team onder leiding van chef-kok Jethro Wurt, dat ons land op een waardige wijze heeft uitgedragen.